de week van de Limburgse popmuziek. En vanavond praat ik met Jort Theeuwen, programmeur van het MAF-centrum, Joep Joosten, muzikant bij verschillende bandjes, en Sandra Peters, singer-songwriter en ook bestuurslid van Popplaza. Van harte welkom. We praten over hoe staat het met de popmuziek in Pelemaas. Jort, jij bent programmeur. Vertel eens, wat houdt dat precies in? Ik denk dat dat eigenlijk, de definitie van programmeur, dat verschilt eigenlijk per venue waar je kijkt. Ik ben zelf programmeur dan, concertcommissielid eigenlijk van het MAF-centrum. En bij ons houdt het eigenlijk in dat je in feite alles verzorgt wat enige verbintenis heeft met alle evenementen die een verbintenis hebben met muziek. Dus dan kan je het hebben over live muziek aan zich. Dus gewoon echt als er een bandje speelt of iets in die trend, zeg maar. Maar dat zou bijvoorbeeld ook een LP-avond kunnen zijn. Dat zou bijvoorbeeld ook, dat hebben we bijvoorbeeld zo een keer gedaan, een net niet live avond kunnen zijn. Dus dat je live concerten draait via televisie bijvoorbeeld. Dus eigenlijk alles wat een beetje verbintenis heeft met popcultuur, met muziek, zeg maar. Ja. Oké. En hoe werkt het dan precies? Wat doe je dan precies als programmeur? Hoe gaat dat in zijn werk? Je organiseert eigenlijk evenementen. Ja. Dus wat je eigenlijk doet is, je gaat kijken naar, joh, wat zou misschien interessant zijn voor bijvoorbeeld zo'n MAF-centrum. Ja. Wat het MAF-centrum betreft heeft een vrij rijke historie achter zich liggen wat bands betreft. Om maar een paar te noemen, de Police, de Sex Pistols. Zo kunnen we gewoon de hele tijd eigenlijk doorgaan. En het mooiste is natuurlijk als je iets in dat kader natuurlijk zou kunnen voortzetten. Dus ook iets met live muziek. Dus wat je gaat doen is, je gaat bepaalde avonden organiseren. Je gaat bijvoorbeeld bandjes vragen om te komen spelen. Je organiseert live muziekevenementen, live concerten. En daarnaast doe je dus inderdaad ook kijken naar evenementen waar je die verbintenis kunt leggen. Dus waar je misschien ook een stukje jeugd kan verbinden met live muziek. Door middel van bijvoorbeeld een LP-avond waar je echt platen draait. Okay. En bijvoorbeeld waar je dus inderdaad live concerten draait. Eigenlijk alles in die trend. Ik noem nu even 3 voorbeelden, maar het kan natuurlijk veel meer zijn. Dat zijn goede voorbeelden. Ja. En merk je dan nu ook verschil na corona eigenlijk? Zijn de behoeftes ook veranderd van de mensen die komen naar het MAF-centrum? Wat ze willen? Ja, zeker. Wat merk je? Wat je eigenlijk merkt is sowieso dat je natuurlijk weer met een totaal nieuwe stroom jeugd zit. Want wat je nu ziet is eigenlijk, je hebt 2 jaar eigenlijk weinig bezoek gehad, geen bezoek gehad. Dus er zijn alweer 2 jaar voorbij gegaan. Dat betekent dus ook dat je weer ineens met een totaal nieuwe generatie te maken hebt. Een nieuwe generatie met nieuwe behoeftes, die naar andere muziek luisteren. Nieuwe dingen zijn hip en daar zou je dus ook op moeten inspelen. Dat is heel belangrijk. Ik denk dat dat eigenlijk wel echt het voornaamste verschil is, zeg maar. En hoe doe je dat dan als programmeur? Hoe speel je in op die behoeftes van die veranderde jeugdstroming? Ik denk dat het heel belangrijk is om vooral te kijken naar wat mensen zelf willen. Het is natuurlijk een jongerencentrum. Wij werken dus met heel veel jeugd eigenlijk in één centrum en samen maken wij dat eigenlijk. En dus is het eigenlijk heel belangrijk om af te stemmen op jouw medewerkers, op jouw bezoekers van joh, wat is nou eigenlijk op dit moment precies leuk? Wat zou eigenlijk wat zou precies leuk zijn om te organiseren voor jullie? Waar zouden jullie op afkomen, zeg maar? En goed, dat is eigenlijk wat we voornamelijk doen. En daaruit halen we weer ideeën op. En op basis daarvan worden eigenlijk ook weer concepten gecreëerd. Ja. En zet je dingen neer. En soms ga je over op concepten die al langer bestaan. Zoals bijvoorbeeld live muziek, wat ik al zei, dat is toch een rode draad van MAF-centrum. Die is er toch altijd geweest. Dus daar kan je in feite ook teruggrijpen op eerdere succes, op eerdere dingen die hebben plaatsgevonden, op eerdere dingen waar je toch een bepaalde voldoening uitgehaald hebt, zeg maar. Maar daarnaast is er natuurlijk ook altijd ruimte voor iets nieuws. En dat is ook heel belangrijk om te koesteren, denk ik zo. Okay. Ja. Nou, goed om te horen. Zeker. En nou, Joep, jij bent muzikant. Ben je wel eens benaderd door een programmeur om ergens te komen spelen? Dat nog niet. Ik heb de bandjes waar ik nu speel, dat is nog wat kleinschaliger en alles. En we zijn er snel op een kaart aan het zetten. We zijn begonnen in de coronaperiode, wat natuurlijk heel weinig live muziek was. Ja. En in de andere bandjes waar ik gespeeld heb, daar deden altijd anderen het programmeren, zeg maar, of het proberen te regelen van optredens. En ik moet zeggen dat ik nu met mijn band Copien ben ik er zelf wel steeds meer mee bezig en ben ik zelf die draad op hem pakken. Oké. Ja, en je organiseert zelf ook vaker evenementjes. Ik kan me herinneren, Pink Panther heb je volgens mij nog mee georganiseerd bij Shiba in Bardo. Ja, daar heb ik het een en ander met de jongens geholpen, want ik heb er zelf gespeeld. Maar ik heb het niet georganiseerd. Dat hebben echt de jongens van Decatalyzed gedaan. Dan moet ik echt hun de credits geven. Okay. Maar op de dag zelf heb ik daar wel mee, ben er wel 's morgens mee gekomen, heb mee opgebouwd, heb de jongens geholpen en waar nodig ondersteund of iets. Dus, En bij Beemanders heb je volgens mij wel dat heb ik wel georganiseerd. Daar heb ik 3 bandjes neergezet en we zijn begonnen met een akoestische binnenloper. Daarna heeft er
een beetje een Zero's bandje gespeeld. En als afsluiter heb ik zelf met Copien gespeeld. En hebben we eventjes de tent op zijn kop gezet met wat stevige punkmuziek. Ja, ik hoorde dat het een goed bezocht evenement was ook. Ja, het stond vol. Ja. Naar buiten verwachting stond het gewoon vol, het café. Dus daar was ik heel tevreden mee. Dus eigenlijk ook heel erg slim. Je organiseert eigenlijk gewoon zelf je evenement waar je ook dan weer kunt spelen. Ja. Ja. Het is niet altijd makkelijk, want ja, ik moet wel een punkband verkopen dan. En heel veel cafés die willen hier in de omgeving, ik denk dat ik bijna alles wel langs ben geweest, die willen alleen maar classic rock en dan houdt het een beetje op. En die denken punk, ja dat is te hard of er komt niet genoeg volk op of af of iets. Maar dat heb ik denk ik in Manders wel het tegendeel bewezen. Dat het toch wel leeft. Goed zo. Dus gewoon doorgaan is ook een goede tip eigenlijk. Ja, gewoon doen. Ben je ook bij het MAF-centrum geweest? Hebben we wel benaderd, moet ik zeggen. Want Luc Mestrom, die zal je misschien wel kennen, die speelt bij ons in Copien. Maar daar hebben we nog, hij had lijntjes uitgelegd, maar ik heb nog niks van Luc vernomen. Dus, Nou, wie weet na het interview elkaar nog eens eventjes leuk. Sandra, jij bent zelf ook singer-songwriter, maar ook bestuurslid van Poplaza. Hè? Ook een platform om meer met popmuziek te doen. Eerder in een van de uitzendingen hebben we Paul Morel gesproken van Pop in Limburg, die het een paar jaar geleden had over de witte vlek in Pelemaas, weinig zicht op de popscene. Hoe kijk jij daar tegenaan en wat is de rol van Poplaza daarin? Want hij ziet wel verbetering. Ik ben blij dat Paul dat zei, dat er in elk geval een verbetering was. Want toen ik dat voor de eerste keer hoorde, toen was ik wel een beetje... Ja, het raakt me wel. Hè? Je kent veel muzikanten uit deze gemeente. En dat die dan blijkbaar dus niet zichtbaar zijn, dat vind ik dan wel heel erg jammer. Voor mij is het ook een van de redenen geweest waarom ik mij heb aangesloten bij het bestuur van Poplaza. Omdat ik weet dat die mensen er zijn en ik weet dat dat hart er zit, voor de muziek van die muzikanten. En ik voel nu al, ook doordat wij verschillende evenementen hebben bijgewoond, dan leer je mensen ook kennen. En ik voel dat de groep gewoon groter wordt en ik vind het heel fijn. Ik krijg er energie van. Dus ja. Nou, dat is heel goed om te horen. En jij bent zelf ook muzikant. Heb jij zelf iets gemerkt van de afgelopen periode? Hè? We hebben natuurlijk corona gehad, best wel veel gedoe geweest. Is het voor jou ook veranderd als muzikant om op het podium te staan? Eigenlijk wel. Voor mij is het nog meer... En ik heb het gevoel dat ik nog meer dichter bij muziek ben komen te staan of zo. Ja, dit wordt een lange... Kunnen we knippen? Ja, hoor. Goed zo. Voor mij heeft het echt weer muziek teruggebracht naar waar het om zou moeten gaan. En dat zie ik ook om mij heen. Voor mij ik heb heel lang gedacht van, toen ik jonger was, ik moet iets bereiken, ik moet daar naartoe. Ik was bezig met die stip op de horizon. Ik wilde naar boven of zoiets. En voor mij heeft die pauze die de corona met zich mee heeft gebracht, heeft voor mij heel erg even een nadenkmoment gecreëerd van wat wil ik eigenlijk? En ik wil gewoon graag lekkere muziek maken, that's it. Gewoon niet zozeer bezig zijn met ik moet daar terechtkomen, maar ik moet het gewoon fijn hebben. Ik voel dat steeds meer. En er is ook meer verbinding. Want iedereen heeft in datzelfde schuitje gezeten. Ja. Iedereen dacht van, ik wil spelen. Ik wil eruit. Ik wil gewoon lekker die energie weer krijgen. Dus weer terug naar de essentie. Hè? Ja. Herken je dat ook, Joep? Jullie zijn begonnen eigenlijk in coronatijd, gaf je ook al aan met één bandje. Ja, ik merk wel dat de behoefte om weer flink aan de bak te gaan, om lekker te spelen, er wel is. En dat is niet alleen bij mij, dat zie ik overal om me heen. In de corona heb ik meer bandjes zien ontstaan als in alle jaren daarvoor. Dus dan merk ik wel dat de behoefte echt om te spelen er is. Ja, precies. Krijgen jullie dan ook zo, Jort, meer aanvragen van bandjes die willen spelen? Ja, er is wel een hele hoop in die zin veranderd, ja. Want er zijn inderdaad, wat je ziet eigenlijk in die hele coronaperiode, is toch wel dat er inderdaad mensen verdwenen zijn van het toneel. Ik bedoel, eerlijk is eerlijk, veel mensen hebben in die 2 jaar tijd toch bij zichzelf een bepaalde realisatie gekregen van, joh, eigenlijk vind ik dat wel heel aangenaam, die rust die het met zich meebrengt ook wel. Ja. Wat je van de andere kant inderdaad ziet, is dus dat daardoor ook weer ruimte komt voor nieuwe mensen, voor andere mensen. En dus zie je ook wel dat er gewoon weer een shift in ontstaan is in bandjes die er zijn, de pool waar je uit kunt vissen, zeg maar.
En dat er toch wel weer nieuwe dingen in ontstaan zijn. Jazeker. Dat Absoluut. brengt ook weer nieuwe dingen met zich mee. Ja, absoluut. En ik denk dat dat ook wel iets heel goeds is, ja. Ja. Absoluut. Ja. En Joep, je hebt al wat dingen georganiseerd. Is er nog iets anders wat op stapel staat wat jullie nog gaan organiseren? Ja, ik ben samen met Jarek van Decatalyzed sinds de PNM-sessies hebben we het idee om een soort pop-punk-avondje te organiseren, een emo night. In Eindhoven wordt altijd een heel groot evenement gehouden in de Effenaar. Dat noemen ze emo night en dan staan er allemaal DJ's, staan dan allemaal pop-punk, emo-plaatjes te draaien, zoals My Chemical Romance, Fall Out Boy, Green Day, noem ze maar op. En dat wil ik hier in Pelemaas, willen wij hier in Pelemaas graag ook organiseren, alleen dan met echte bandjes, live muziek en gast erop. Wat goed. Leuk. Ja. Heb je al een locatie? We hebben nog geen locatie, we zijn nog zoekende, dus Oké. meneer... Iets voor het MAF-centrum? Zou het passen, programmeur van het MAF? Nou ja, kijk, ik denk bij mezelf, wat je hieraan hoort is, je wilt gewoon iets heel leuks, iets nieuws gaan doen. Ik zit hier voor de regio en ik moet heel eerlijk zeggen, tenminste dat is mijn geloof, dat een jongerencentrum zich daar behoorlijk goed verleent. Ja. Want dat is eigenlijk min of meer waar een jongerencentrum ook voor staat. Ik weet bijvoorbeeld niet hoe oud dat je bent. 24. 24. Nou, dat is zeker nog wel de leeftijd waarin eigenlijk gewoon vanuit een jongerencentrum jeugd wel de ruimte geboden wordt om gewoon iets te kunnen organiseren. Dat is ook waar een jongerencentrum voor staat. Ja. In feite, je krijgt de ruimte om iets te kunnen organiseren. Dus zoiets zou eigenlijk perfect in dat plaatje passen, jazeker. Wat goed. Ja, mooi. Ja, en Sandra, volgens mij zijn dit soort gesprekken ook precies eigenlijk wat er ook tijdens hangouts van Poplaza ook tot stand zijn gekomen. De verbinding, mensen die elkaar ontmoeten, nieuwe ideeën komen. Ja, hier word ik blij van als ik het hoor. Hoe dat gesprek ook gaat. Hè? Ja, Ja. leuk. Fijn. Zijn er vanuit Poplaza ook nog nieuwe activiteiten op de rol, zeg maar? Nou ja, vanavond is er natuurlijk nog optreden bij Kerkenbuske, Ja. ook van de Week van de Limburgse Popmuziek. Er komt nog we hebben ik ben slecht met datums, we hebben een tweede hangout gehad waarbij we een jam sessie hadden in Shiva. Ja. En dat was super gezellig. Het was echt zo leuk. Het was heel laagdrempelig. Het was net alsof iedereen er echt aan toe was. Het publiek was ook heel lief. Lief als in gewoon respectvol, collegiaal. Het was echt heel leuk. En daar kregen we zoveel positieve feedback op. Dat willen we dus nog een keer doen. En dat is eind november even uit mijn hoofd. 27 november. Kijk, dank je. En begin november gaan we een muzikantenweekend doen. Dan willen we ook iets meer aan de ene kant focussen op mensen die misschien willen leren eigen liedjes schrijven. En dan met ondersteuning van mensen die daarin ervaren zijn. Of mensen die met andere mensen eens willen kijken of ze een cover kunnen verbouwen of iets dergelijks. Kijk een beetje waar de mensen de behoefte aan hebben. Dus de muzikanten behoefte aan hebben. En dat is dan een weekend of in elk geval een dag met een overnachting. En aan het eind, als het goed is, ook een optreden. Dus wel leuke dingen. Ik heb er wel zin in. Zeker. Ja. Ik zie je ook al knikken, Joep. Klinkt Ja, dat- het klinkt allemaal goed. Ik ben bij de laatste hangout geweest en dat was super gezellig. Ik heb echt genoten daar. Dus om dat nog een keer over te doen, daar ben ik altijd voor. Heel goed. Zijn er ook nog nieuwe connecties uit naar voren gekomen? Die hangouts, ja zeker. Daardoor heb ik die Catalyze, die band, dus leren kennen. Ik heb inderdaad gepraat met meerdere mensen die veel doen in de muziekindustrie en alles. En dan hier vooral in Pelemaas, en dat zijn allemaal ervaringen, daar leer je heel veel van. Ja, Dus dat is nooit weggegooid om daar eventjes heen te gaan. goed om te horen. Je netwerk is alweer Ja, vergroot. dat is daardoor. flink verbreed sinds de Poplaza hangouts. Dus, Nou, fijn. Jort, laatste vraag aan jou. Welke artiest zou jij altijd nog een keer willen strikken voor het MAF-centrum? Dat is een hele lastige, want dan kan ik een hele grote naam op beantwoorden. Maar Mag? om het zo te zeggen, kijk, om bijvoorbeeld iets reëlers te noemen. Als je zo kijkt, waar bijvoorbeeld eerder het circuit ooit lag van de Nederlandse popmuziek, waar bijvoorbeeld haarbal zou je dat, als je dat vertaalt naar deze tijd, zou je bijvoorbeeld zeggen dat is een vrouwtje. Als die naam iets zegt tenminste. Ja. Dat zou bijvoorbeeld wel echt iets heel leuks zijn. Ja, ze heeft nu op Pinkpop gestaan. Heeft haar naam natuurlijk ook heel goed gedaan. Maar zoiets zou bijvoorbeeld echt wel heel passend zijn in de zin van dat je iets pakt wat totaal wel aansluit bij de jeugd, zeg maar. Zonder dat het direct te alternatief zou zijn. Ja. Toch een mainstream touch heeft, zeg maar. Dat is iets wat gewoon echt heel leuk zou zijn als je zoiets zou kunnen krijgen, zeg maar. Dus dat is bijvoorbeeld de naam waar je bijvoorbeeld wel over durft te dromen, zeg maar. Ja, Oké. Nou, wie weet wordt die droom nog ooit werkelijkheid. wie weet. Wie weet. Joep, zijn er nog bands die zich aan kunnen melden misschien voor jullie Emo Night event?
in Pelemaas? We zoeken nog een aantal bandjes. We moeten nog altijd even kijken op locatie hoe de tijdsindeling zit. Maar ik hoop dat we een 3, 4 bandjes toch wel neer kunnen zetten. En we hebben op het moment staat de teller op 2. Dus mocht er nog een band zijn die zich geroepen voelt, dan ik denk best eventjes via Poplaza even een berichtje achterlaten. En dan komt het wel bij ons terecht. Zeker. Nou, heel erg goed. Wie weet, als ze binnenkomen, dan sturen we ze gelijk door. Ja, heel fijn. Heel fijn dat jullie hier waren. Vanavond is er weer live muziek bij Kerkebuske. De laatste avond van de Week van de Limburgse Popmuziek in Peel en Maas. Wil je daar naartoe, dan kun je zien de coverbands Crest en Kaboom, Teun en Mees gaan spelen, Nicky en Erik en Alice and the Lord of Comfort. Meet me on the floor. Hey, yeah. Hey, yeah. Hoe zou je jouw muziek omschrijven? Ja, ik speel eigenlijk altijd muziek in Roermond. En laatst ben ik zelfs erkend als de Roermondse Ed Sheeran. Dus als je zeg maar Ed Sheeran fan bent, dan waardeer je mijn muziek ook. En Shawn Mendes, Tom Odell, Harry Styles. Ik probeer een beetje cool te zijn of zo. We could be friends. Your face is looking at me in a different way. Yeah. So hold my hand. All the people are back again. Come on to the floor, show your dance. Komt er misschien binnenkort nog iets leuks uit waar de mensen naar kunnen luisteren? Ja, ik heb natuurlijk mijn videoclip van Cloudy. Mijn single Cloudy is uit. Die is 12 jaar geleden ontstaan en heel langzaam gegroeid. Totdat het op een gegeven moment klaar was om te releasen. En eigenlijk hoort daar een heel album bij. Van die tijd, die langzaam is gaan groeien. En ik moet nog maar 1 liedje afronden. En tegen de tijd dat dit misschien online staat, is het afgerond en is mijn album klaar. Alleen wanneer het uitkomt, dat is nog de grote vraag. Maar meer muziek gaat er zeker komen dus. She said she was leaving town tonight. She couldn't even find the time to say goodbye. I guess that's how the silence starts. But I ain't getting used to the sound of her breaking my heart. And it was late when she swept in. Didn't say a word, just got right in. No, she's never shown her card. Ja, het was echt heel leuk. Het is vooral ook leuk om al het verschillende settings te zien, die kussens op de grond. En het was voor ons de eerste keer live, dus het was wel spannend. We spelen sowieso, zijn meer akoestisch georiënteerd. Ja. We vinden het gewoon leuk om de muziek te maken die ook wij echt leuk vinden. Dus dat betekent wel dat er soms wat minder bekende nummers tussen zitten, maar ook guilty pleasures. Want daar houden wij allebei ook wel van. Dus die kan je er ook wel eens tussen horen komen. Ja. Nummers waarvan je denkt van, die heb ik toch lang niet gehoord. We've got going this love in the end. It's all that matters. All that matters. All that matters. All that matters. Ja, wat zouden jullie dan graag tegen andere opkomende muzikanten willen zeggen? Nou, ik zou willen zeggen dat ze zich geroepen moeten voelen om ook gewoon aan dit soort dingen mee te doen. Volg de Poplaza pagina, want daar staan soms ook wat vragen, oproepen naar. Ja. En doe gewoon mee. Je hoeft je niet te schamen, daar is dit eigenlijk ook juist voor. Dat mensen gewoon wat podiumervaring krijgen en zich ook mengen met andere muzikanten. Dat is eigenlijk wat dit ook mooi maakt. I'm riding high when I was queen. I paid it hard and fast 'cause I had everything. I walked away, you want me there. But easy come and easy go and it would end. I'm begging, begging you. So put your loving hand on, baby.
Dan gaan we nu ook weer terug naar live muziek in de studio. Ze was hier eerder de week ook al. Kiki Nabbe samen met Sjors en zij gaan spelen Love is Gone. Go tonight, stay here one more time, remind me what it's like, and let's fall in love one more time. I need you now by my side. It tears me up when you turn me down. I'm begging, please, just stick around. I'm sorry, don't leave me. I want you here with me. I know that your love is gone. I can't breathe, I'm so weak. I know this isn't easy. Don't tell me that your love is gone, that your love is gone. Don't tell me that your love is gone, that your love is gone. I'm sorry, don't leave me. I want you here with me. I know that your love is gone. I can't breathe, I'm so weak. I know this isn't easy. Don't tell me that your love is gone, that your love is gone, that your love is gone. I can't breathe, I'm so weak. I know this isn't easy. Don't tell me that your love is gone, that your love is gone. Dankjewel Nicky en Sjors, hartstikke leuk. Bedankt allemaal voor het kijken. Jort, fijn dat je er was. Joep en Sandra, dankjewel. De volgende hangout is dus bij Den Binger, begreep ik, op 27 november en het muzikantenweekend op 5 en 6 november. Wil je daar meer over weten? Check dan even de socials van Popplaza Pelemaas of de website. Voor nu allemaal een hele fijne avond en een hele fijne zomer en heel graag tot de volgende keer.